Jamie doet de groeten aan de moeder. Ik doe de groeten aan mijn moeder, mijn pa, mijn zusje, mijn familie, mijn school. De groetjes aan mijn oma, mijn opa, mijn moeder, mijn vader, mijn broer en doen de groeten aan onze familie. Verder niemand. Ik ben Martijn en ik wil graag de groeten doen aan mijn opa en oma, omdat ze altijd zo goed voor mij op mij kunnen passen. Wij zijn nu in Zwolle en dat willen we graag tegen de klas zeggen. Hallo. Ik ben Tuin uit Houten en ik doe de groeten aan de liefste opa en oma. Ik ben Mark en ik kom uit Groningen en ik wil de groeten doen aan mijn moeder, Gerda. Ik ben Justus en ik doe de groeten aan juf Saskia.